bepaalt niet wat ik zie. Jij bepaalt niet wie ik steun. Jij zijt onrust en verdriet. Door jouw woorden bloed vergoeden. Door jou zijn wij op de streets. Door jouw woorden meisjes hoedjes en dealen boys cocaïne. Je hebt veel te vaak gelogen. Al die jaren had je alle ogen. Jij hebt ons allemaal bedrogen. Door jou steunden wij die oorlogen. Door jou zijn wij ingezogen. Door jou gingen wij in shit geloven. Door jou dacht heel Nederland dat alle moslims de twins in vlogen. Jij bent de reden van ellende en door jou is er nog racisme. Door jou denken mensen bij het woord islam gelijk terrorisme. Je praat nooit over sionisten. Je praat nooit over Bush en Blair, die zich toen in Irak vergisten. Bedoelt die van tevoren wisten dat ze daar niks zouden vinden. Sowieso niet wat zij claimden. Een hoop folie of een hoop goud. Miljoenen mensen overleden. Wie gaat het voor de rechter slepen? Ze doen net of het is vergeten. De media die is de duivel of is door de duivel gezeten. Maar ligt niet meer tegen mij. Ik geloof niet in het nieuws. Bijna alles wordt verdraaid. Ze willen dat ik je haat en dat jij ook haat op mij. Daarom raken zij ons kwijt. We zijn allemaal gelijk. Zwart, wit, arm of rijk. We zijn allemaal gelijk. Van de straat of van een sheik. We zijn allemaal gelijk. Want we leven allemaal. We moeten allemaal gelijk. We zijn allemaal gelijk. We zijn allemaal gelijk. Islamitische legers zie ik niet hier in het westen. Terwijl de legers uit het westen al hun landen verpesten. Hier zijn aanslagen gebeurd. Dat wordt ook door ons betreurd. Maar alles wat daar gebeurt, daar zie ik niemand om stressen. Niemand die wil het beseffen, zelfs niet in Nederland. Moskeeën worden hier beklad, verniet en zelfs afgebrand. Zie dat niet op het journaal en lees ook